Stamvaste. Stamvaste Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up-to-date. Diaspora Talk. Met Frans Pinas. En van economisten Winston, Ramo Tarsin. Winston, hoe gaat het met je? Je overleeft, no? Hoe heb je het gezegd? Vroeger zei ik, we overleven prettig. En nu is het gewoon, we overleven. We overleven? Wat moet ik overleven? Dat is zo'n heel, ik wil bijna zeggen, naar woord. Het is een indicatie voor de situatie waar we in zijn. Ja? Maar ik hoor hier. En dat is niet, het woord prettig past daar niet meer in. Mm-hmm. Oké, we overleven. Ik hoor heel juist wel dat er een tranche van IMF, 53 miljoen. En iedereen super blij. 1 juli 4 en nog in de staats immigratie. Het kan niet op. Dat klopt, ja. We zijn in een mood van bossen. En morgen zien we wel weer. Nou, als je kan feesten, dan zeggen dat het goed gaat. Maar als het slecht met mij gaat, dan heb je geen verjaardagsfeest, hè? Nou, we hebben een regering die niet zo ver vooruit kijkt. Zodra er wat is, dan laten ze het breed hangen. Om daarna weer de burgers de duimschroeven aan te draaien. Mm-hmm. Hoeveel kan de burger nog hebben? Ja, we zijn een tolerant volk, dus weet ik, oeslag. En zo rustig? Ja, het is tot vandaag heel erg rustig, ja. Oké. Okay. Het is mooi weer. Ik weet alleen niet of het de stilte voor de storm is. Oké, okay, nou, doe wensen. Nou, oké. Okay. Ik ken jouw intro kort, zakelijk. Maar nu echt naar de essentie. 53 miljoen is losgekomen van IMF. Ik hoor president feliciteren het volk. Dan is het toch degelijk verlichting? Of zie ik het dan verkeerd? Of zegt de president iets wat niet klopt? Nee, er is wat geld vrijgekomen. Maar er is niet genoeg om die gaten te vullen die ze zelf gecreëerd hebben. Zij hebben zelf gezegd dat ze de benzine wilden subsidiëren. Ze hebben zelf een aantal dingen nagelaten om te doen die economie op het spoor moesten brengen. Zij hebben nagelaten om de belasting op de goudsector te verhogen. Om wat voor reden dan ook. Dus als zij het geld niet gaan halen, ja, dan moet je geld gaan lenen bij IMF. En dan ga je het, in plaats van dat je het aanwendt om de economie te versterken, ga je het consumptief besteden, ga je het bossen. Dat is geen goed bestuur en dat zal die economie in plaats van versterken juist verzwakken. Maar als je zegt je gaat het bossen consumptief, wat moet ik me daarbij voorstellen? Dus aan salarissen uitgeven en aan herdenkingen en feesten uitgeven, dat noemen we consumptief. En dat heeft direct effecten op de wisselkoers. Dus in dat zin, we hebben nu wat kunnen interveneren, wat dollars kunnen verkopen op de markt, waardoor die koers redelijk stabiel is de afgelopen 2 maanden. Maar dat zal niet duurzaam zijn. Waarom is het niet duurzaam als het 2 maanden al stabiel is, rond de 40, hè, denk ik? Ja, dus jij werkt met de euro. Dus rond de 38 voor de dollar, okay. En rond de 40 met de euro. Ja, en als je 2 maanden kan, dan zeg ik gooi nog 10 maanden erop. Dan is het van jaar, toch? Het is kunstmatig, ja. Het is kunstmatig, omdat wij dollars die we lenen wisselen tegen SFD's. Waardoor inderdaad meer dollars op de markt komen en die koers stabiel kan blijven. Maar je kan dat niet blijven doen. Je kan niet blijven lenen om te interveneren. Om meer geld eigenlijk op die Surinaamse markt te gooien. Dat gaat de productie niet stimuleren en dat gaat de stabiliteit op lange termijn weer ondermijnen. Maar dan denk ik, ik heb geen grote lening gehoord de afgelopen 2 maanden. Bedoelt u? We hebben het afgelopen jaar hebben we meer dan 200 miljoen US dollar geleend. Uh-huh. Om consumptief te besteden voor tapa olo in de begroting. Okay. Ondanks we een paar schulden hebben, olo ben biggie, dat we hem lenen. En voor dit jaar is het ook al iets van 100 miljoen. En dat, soort dat we geleend hebben om het gat van de overheid, dus die grote hand van die overheid, om uit te geven, om dat te dekken. Ja, oké. Okay. Dus daardoor is de koers nu redelijk stabiel.
Ja, en omdat ze een deel van die dollars op die markt gooien, dus gewoon aan banken en cambio's verkopen, dan kan die, wordt de vraag naar dollars wordt daarmee gedekt, waardoor hij niet hoeft te stijgen. Okay. En als je dat permanent kon doen, omdat je een oneindige bron aan dollars hebt. Ja, want dat denk ik, dat zou mijn volgende vraag doen. Dat zou gaan, ben je heel creatief. Doe het dan voor de rest van je leven. Ja, maar omdat Unaba geld pers, we nog kan druk den dala, we kan druk zo zoals er die. Nee. En het gaat ook niet duren tot de verkiezing, dus voor zo'n verkiezingsdatum, ook klem. Minno was trainen aan humor, want die tekst aan Jasna wat bewaarheid is, maar voor klem. In een proberie toch? Nee, maar jij was de eerste die zegt, Akusto Doro 30 van die als we zo doorgaan. Dus dan minimaal tak boren. En we zijn over de 30 en 40 bijna. Hoe klem in welke zin? Gaat die koers dan weer buiten proportionele vormen aannemen? Ja, ik denk dat hij gaat niet buiten proportioneel. Anders wordt deze regering compleet massaal weggestemd. Zoals we de militairen hebben weggestemd in 1987. Uh-huh. Zo zou de VHP en de ABOP weggestemd kunnen worden. Uh-huh. Als zij die koers exponentieel laten stijgen. Dus ik denk dat ze met pappen en natten houden die koersstijging gaan proberen te houden onder de 50. Ik denk dat ze dat wel gaan proberen, ja. Oké. En dat is mooi. Maar 38 gaat hij niet blijven hoor. Waar gaat hij naartoe? Dat is maar één richting. Ik weet niet hoeveel hij gaat worden. En ik ga geen voorspelling doen. Niet meer, hoor. Maar kijk, dat is maar één richting. Dat is omhoog. Zolang we niet meer verdienen. Uh-huh. Zolang we niet minder gaan consumeren. Vooral vanuit die overheid. Gaat die koers natuurlijk nooit stabiel blijven. Niet duurzaam stabiel blijven. Oké. Okay. Maar moeten wij niet tot de conclusie komen dat we echt niet meer kunnen verdienen? Want Winston, weet je hoeveel jaren je dit al roept, jongen? Van, we moeten meer produceren, we moeten meer verdienen. Presidenten roepen het ook, hè? Ik zeg presidenten. En we komen geen stap verder. Moeten we niet gaan erkennen? Nee, maar de bestuurders weten, de beleidsmaker weten, drommels goed, dat je met babbelen geen productie verhoogt. Ze weten precies wat de beperkingen zijn voor de private sector. Wat de onduidelijkheden zijn en de belemmeringen zijn. En waarom men niet investeert en niet uitbreidt. En een kruid droog houdt. Er zijn 20 Surinaamse bedrijven in Guyana actief. En verdienen groot geld in het buitenland. In plaats van in Suriname te investeren, kiezen ze om in het buitenland te investeren. Omdat het investeringsklimaat in Suriname hoofdpijn is. In Guyana is het veel aantrekkelijker om te ondernemen. Dus wij jagen onze eigen ondernemers weg. Hoe willen we die economie laten groeien? We babbelen over de diaspora kapitaal en alle soort grote leningen. Maar niks meer wakker. We jagen onze mensen weg. Hoe doen we dat? Geen klimaat, niet de juiste klimaat scheppen? Het investeringsklimaat Suriname staat op de 164ste plaats van de wereld van 188 landen. 164ste? Is super bad. Ah. En we hebben er niks aan willen. Willens en wetens niks aan gedaan. Als mensen hebben een voorstel gedaan om actief te gaan helpen om het investeringsklimaat te verbeteren. Ze hebben het gewoon genegeerd. 3 jaar lang. En een 1 jaar, 3 jaar lang. Deze regering ook. Deze regering, ik praat niet over de vorige. Ik ben het historie met dat actueel zijn. Je organisatie VES biedt aan om te helpen. We hebben voor de zoveelste keer aangeboden om te helpen. Eind vorig jaar. We hebben 2 gesprekken met de president gehad. En we zouden het voortzetten met de minister van Financiën die net was aangetreden. We hebben 1 keer een kwartier met die minister mogen praten. En 3 afspraken heeft hij afgezegd. Dan gaat hij de onetakangamaite. Hoe serieus kan je zo de regering nemen? Ik schrik wel, maar waarom nemen ze geen contact dan? Samsa, wat denk je dan? Ik denk politieke onwil. Die mannen willen het eerlijke verhaal van de VES niet horen. Mm-hmm. Ze willen gewoon een eigen rommeltje blijven doen. Eigen frommels doen. Eigen leugens blijven vertellen. En het volk een rat voor ogen draaien. Okay. Die president heeft het weer hier in diaspora gezegd. Afgelopen weekend had hij een Zoom-meeting met diaspora. En hij zei, verlichting is daar aan het eind van de tunnel. Deel je de mening?
Je lafo. Maar kan je daar tunnel leggen om 1000 kilometer? Want mine is niet niks, jaren. Mine is niet van kaarslicht. Ine is niet eens van kaarslicht aan het... Nee, het wordt met de dag slechter. Het is echt... Juni ik kan niet zomaar iets vertellen hier. Uh-huh. Als het beter zou gaan, zou ik het ook eerlijk vertellen. Ja? En ik zou ook applaudisseren ervoor. Omdat als het lukt om verbetering te brengen, gaan we ook voordeel hebben. Dus gaan we dat goed ondersteunen. Maar dat is niet waar. U ziet niks. Niet in jullie. Het is bestuurlijk zit op een dieptepunt. Geen enkel ministerie functioneert. Het is echt, ik kan het niet onder woorden brengen, hoor. Krakkemikkig het bestuur is. Het is heel niet onder woorden. Dat zijn hele zware woorden. Bestuurlijk zitten we op een dieptepunt. Het is nooit zo. Jullie hebben nooit zo slechte bestuurders gehad. Ik zou eigenlijk ergere woorden moeten gebruiken, maar ik kan die woorden niet vinden. En minno mag tak door takkie dus. Nee, maar dit gaat verder dan door takkie. Bestuurlijk zitten we op diepste punt. Dus zo slechte bestuurders hebben we nooit gekend. Dat is wat je zegt dan. Ja, want de waarheid in Suriname is eigenlijk is het een vies woord. Want niemand praat meer de waarheid. Alle bestuurders houden je gewoon een mooi verhaal voor. Uh-huh. Dus haak staat op de werkelijkheid. En dan gaan ze zichzelf ook nog belonen. Voor het wanbestuur gaan ze zichzelf ook belonen. 50% extra voor verhoging, salarisverhoging en alle emolumenten voor regering. Hoe komt dat over bij jou als top-econoom in deze tijd? Ik vind het banaal. Echt, het is een kwestie van verkeerde prioriteitsstelling. En het gaat zich rekenen. Echt, het volk gaat dit niet accepteren. Als je had gepresteerd, je had ons uit de crisis gehaald. En dat heeft Finicjan 2 keer gedaan. Hij was 2 keer uit de crisis gehaald. Als je ons uit de crisis had gehaald, had je de beloning gehad. En daardoor je 50%, misschien zelf 100% verhoging gegeven. Of geaccepteerd dat je jezelf had gegeven. Maar wanneer je niet performt, en het enige wat je doet is friends and family tot miljonair maken. Dan vind ik dat je... zelf wat je nu krijgt, niet verdient. Ja. En dat is niet alleen de president hoor, ook alle ministers. Ja, inderdaad. Dat is de hele regering die zichzelf 50% extra salaris geeft. Hoe is dat aangekomen? Hoe valt zoiets bij de gemeenschap? Of trekt men de schouders en gaat door? Hoe komt zoiets aan? Ik kan niet echt goed hard oordelen, maar ik denk dat het niet geaccepteerd gaat worden. Ik denk dat ze het gaan moeten terugdraaien. Ja? Als er licht in de tunnel is en dat we morgen mogen verwachten dat het beter wordt, dan vinden we het niet erg dat onze leiders het beter hebben. We gunnen onze leiders het beste salaris, de beste auto's, maar dan moet het wel een beetje beter met ons gaan. Maar als wij iedere dag zien dat we verder zakken, de inflatie is, ik zal u voortleggen, het eerste jaar was het 63%, het tweede jaar van deze regering was het 61%, het afgelopen jaar was het 55% inflatie. Dat is gemiddelde prijsstijging. Dus wat men in koopkracht achteruit gaat, als men in salaris gelijk zou zijn gebleven. Bij elkaar, als je het accumuleert, is 400% gemiddelde prijsverhoging. Terwijl de salarissen nog geen 100% zijn verhoogd. Kijk hoe armer we zijn geworden. Voor dit jaar verwachten we weer een inflatie van tegen de 50%. We zijn nog op de helft van het jaar en we hebben het al gevoeld. Dus er is geen zicht op verbetering. Dat je begint te corrigeren, die was revi. Wie het kruis heeft, zeker in zichzelf. Maar dat gaat je niet in dank worden afgenomen. Je zou het goede voorbeeld geven. Je zou met ons mee de buikriem aantrekken. Ja. Maar kennelijk... all animals are equal, but some are more equal. Oké. Ik praat hier met jou en aan de hand van ook van een gesprek met de president. Hij zegt tweede helft, dan zitten wij nu... En dan gaan actie genomen worden. Er is weer een diaspora-organisatie. Heer Pinaas, als jullie die mooie verhalen nog blijven geloven, is dat jullie volste recht. Wij hier geloven daar niks meer van. Hé, iemand begon met tweede helft. Hij begon tweede helft aan een 11-0 achterstand. En hij zei, die tweede helft gaan we winnend afsluiten. We gaan,
We gaan goed voetbal presteren. We gaan winnend afsluiten. En hij begint met als eerste autogoal het broertje van de vicepresident tot directeur van de machtigste company van het land te maken. De man heeft geen enkele kwalificatie voor die company. Tweede autogoal is zijn eigen zoon ergens op een ambassade parachuteren. Terwijl die jongen de competenties niet heeft ervoor. Als derde autogoal is zichzelf met 50% armoedecompensatie te geven. Hé, maar grapje, hoe wil je winnend afsluiten? Oh, oké. Okay. Maar dat is nu de bedoeling van. Vanaf nu is het verlichting en beter Suriname en diaspora. Geloof je nog in diaspora-kapitaal, meneer Winston Ramotarsi? Eerlijk, eerlijk, ja, dat klinkt een beetje vervelend, maar mino bebribe nooit. Nooit? Dat mino bebribe. Mino bebribe wel dat van Tokibo Tja Tjentje kon in de goede richting. Ja? Maar dat van diaspora kapitaal heb ik nooit geloofd. Waarom heb je... Well, ik geloof het wel. Ik ken heel veel omdat mensen hier met Vlaamse roots die wat te besteden hebben. Mensen, ja. Ik neem aan dat diaspora mensen hun geld eerlijk verdiend hebben voor dat gedeelte. Ja. Zeg ik, ze zijn niet dwaas dat ze hun geld zomaar gaan weggooien. Investeren in Suriname is een riskante bezigheid. Omdat Suriname niet bestuurd wordt volgens hele duidelijke regels. Dus al die mensen die je vertellen, kom je geld hier investeren, het risk, vragen je om in een enorm avontuur te duiken. Ik heb zoveel investeerders uit Holland, maar ook uit andere landen, door Canada, Amerika, hier gehad. Ik ben consultant, dus ik kom met zoveel klanten in aanraking. En ik heb ze de meeste maar ze gillend zien wegrennen. Voor alle obstakels die ze tegenkomen in het land wanneer je geld wil investeren. Sommige, en ik zal maar eentje maar noemen, de tjoekoe die je gevraagd wordt om dingen te krijgen, grond te krijgen of vergunning te krijgen of whatever, faciliteit van de overheid te krijgen, is voor sommige mensen een breekpunt en die lopen weg. Maar dan lopen, dit is de omgekeerde wereld. Ik ken Arabische wereld, Afrika, als je nu daar gaat of met geld en je wil investeren, dan wordt die rode loper voor je uitgerold. Als je komt investeren. Ja. Dat is de praktijk. Maar die zijn natuurlijk niet op de 164e plaats van de Doing Business Index. Okay. Die zijn wat investeerders vriendelijk. Die zijn beter georganiseerd. Hier is het troebelwater en dat is alleen voor friends and families weggelegd om te kunnen ondernemen. Anno 2023. Het is toch niet meer van deze tijd, sorry. Het is my country en ik doe elke dag mijn best om het beter te maken, maar het lukt gewoon niet. De politiek heeft een duidelijke andere agenda. Oké. Okay. Het lijkt alsof ik altijd met dat trieste... dat je altijd met dat trieste toon eindigt. Zeg iets fleurig, man. Winston, kennen. Je kan beter. Boy, ik moet echt wel goed diep nadenken. Ja, want dan kan eindigen ze toch anno 2023 hebben we de slechtste bestuurder aller tijden. De mensen die hier zitten zijn daar voor friends en family en het gaat zo slecht. Herpinaas, het is nog een stuk investeren, rennen gillend weg. Het zijn is nog een stuk erger. Weet u dat de president de Sociaal-Economische Raad, een bij wet ingesteld adviesorgaan van regering en parlement, hoogste college van staat, om zeep heeft geholpen. Gewoon heeft kalt gesteld in het Duits. Weet u dat? Wat voor belang heeft hij bij? Is toch een... Ik weet niet waarom hij het doet, maar hij moest gewoon alleen de leden herbenoemen, 10 maanden geleden. En want de mensen moeten bij wet om de 2 jaar aftreden. En dan moet hij nieuwe leden aanstellen. En hij heeft dat 10 maanden lang niet gedaan, willens en wetens. Ondanks dat hij daartoe is aangeschreven. De mensen zijn stil. Ze durven natuurlijk niet tegen de heersende wind in te gaan. Maar ik durf het wel te zeggen. Onkang, de wet schrijft het voor. Hij moet de Serb benoemen. En hij doet het toch niet. Ik zit te denken, wat voor belang zou het? Want Serb zou je in principe kunnen adviseren en objectief adviseren. Hij wil regeren zonder sociaal-economische pottenkijkers. Ah. Oké. Herleek daaraan dat hij dan meer ruimte hebt om vrij ruit te geven en te bosselijk voor je te kinderen dat ik aan Monika Bosboro vrij?
Ik weet het niet, want de ser was hem toch aardig, vriendelijk gezind. Dus ik begrijp het ook niet helemaal hoor. Maar feit is dat het niet zo is. En ik heb het uit monden van ser Lido hoor, ik heb het niet zelf gefantaseerd. We laten het hierbij. Ik wil u bedanken voor uw tijd en toelichting, meneer. Maar bel me graag, heer Pinas, bel me graag de volgende keer als er goed nieuws te melden is, hoor. Want ik wil geen brenger van slecht nieuws zijn. Maar ik bel je al, maar je probeert het al. Ik probeer al 4 jaar iets te horen van maar dan, kijk, timing, gaat het goed. Maar is je timing niet altijd goed? Nou, ik sluit met een goeie. Er komt een brug over de quarantairivier. Joepie! Dat zoek je zelf. Dat zoek je zelf. Migado, ik weet dat je heel veel consultantswerk doet in Guyana voor grote maatschappijen, verzekeringsmaatschappijen, meneer Ramota. Dit moet je toch omarmen? Je kan toch niet op alles zijn. Ik ben voorstander van dat fysieke ding, dat heet een brug. Ja, maar? Ik was ook voorstander van dat fysieke ding van Bosjebrug en Kopenamebrug. Maar ik was tegen het beleid van Bosje om geld te bossen en corrupte aanbestedingen te doen. En het schijnt dat het hier weer zich gaat herhalen, want hier vallen vele miljoenen te verdienen. Ik kan u vertellen, meneer Pinas, de twee bruggen van Bosje en Kopenhagen hebben samen nog geen $100 miljoen gekost. Inclusief $30 miljoen NF aan smeergelden. Ja. Die aan een belangrijke zakenman die nu is overleden, is uitbetaald. Deel en dat is in een Nederlands rechtsproces, Jule Karning. Ja, ja. In een Nederlands rechtsproces is dat vastgelegd. Dus Trinode, inclusief smeergelden, was het nog geen 100 miljoen. Twee bruggen die samen langer zijn dan die brug over de quarantaine die men nu plant. En nog duurder, mooier waren uitgevoerd. En nog gaat deze... 600 miljoen, 6 maal zoveel kosten. Nee, meneer, ik moet u corrigeren. Meneer Joggi is hier in Nederland nu en hij luistert mee. Ik heb hem net over die brug gesproken, vandaar dat ik jou ook daarmee kon verleden. Joggi zegt is design invest, invest design build. Dus een maatschappij komt, Suriname investeert 0 cent. Hij bouwt een brug, hij ontwerpt het en hij bouwt hem. En hij gaat zijn geld terug verdienen middels tolheffing. Dat is toch wat wij willen, man. We hoeven toch niet te investeren en er komt ontwikkeling. Dat is het verhaal van de brug. Nee, dan maakt het toch niet uit hoeveel het kost. Dat is een verantwoordelijkheid. De ondernemer gaat het betalen. Maar dan moet er geen enkele Surinaamse bijdrage in zitten. En geen enkele Surinaamse dekking of garantiestelling in zitten. Het moet volledig op risico van de ondernemer zijn. Dat is en daarvoor moeten we de stukken. En gelukkig heeft voorzitter B van DNA de stukken opgevraagd. Zodat die dingen uit die donkere kamer, achterkamer vandaan komen. En in de open bediscussieerd kunnen worden. Dat kunnen we inhoudelijk praten. Okay. Ik heb nu alleen gereageerd op het persbericht van die 611 miljoen. Want ik heb het bericht ook gehoord en ik heb Joggi gebeld en hij zegt, het is een investeringsbedrijf die komt, die design het. Nee, dat maakt het bedrag niet meer uit. Dat maakt het niet uit. Als Suriname niks van, gaat investeren. Ik heb gevraagd, kunnen ze niet nog een 20-tal bruggen bouwen met hetzelfde concept? Ja, dan mag het een miljard kosten, minister. Ja, als het me niks kost. Ja. Maar waarom kom je dan wel met het bedrag naar buiten? Dat weet ik niet. Maar ik ga meneer B. bellen. Dankjewel voor je tijd en toelichting, meneer Winston en Rabo Tassin. Graag gedaan, hoor. Van de VES, voorzitter geweest. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.